er had al een iertverschouwing plak voor, want je ziet welke twee partijen dat binnen, dat winnen Zinnen en wij. En dan is het gewoon heel spannend om te zien waar wordt nou uiteindelijk de grootste en dat dan, want ze beginnen bij de liedste en dan gaat het steeds verder, dan blijven er 2 hakjes leeg. Ja, en dan wordt hij van Zin als eerste inkleurde budget, dus dat hij van ons oerbloot. En dat wij de grootste winnen. Nou ja, toen brutst het feest los, toen hadden we de tent sloopt. En FNP 8 zitten. De FNP kwam als grote winnaar uit de bus in de gemeente Noord-Friesland. Dat betekent dat de campagne die ze viert haar werken had. Hierin hebben ze ook op online gezet, toch vlogs te maken. Van tevoren dan zet je zo'n campagne uit en achterna zei ze, het is hier volgens het boekje, maar we hebben helemaal geen boekje. Dus we hadden het zelf maar wat bedacht. We hadden voortnoordelijk gegooid en een sixpackje bier hier maar wat knapen uit de partij. En we zeiden, nou ja, we mat die kant maar wat op, want ja, corona, je kent ik net een heel soort fysiek. Dus ja, echt de media, de sociale media, met de klam op. Ja, en als het nou door die vlogs komt dat we de grootste West zijn, dat denk ik net. Ik denk dat dat door uw ploeg komt, door uw jonge ploeg, uw brede ploeg, die het oordeel uit de gemeente Wijk komt. Maar dit soort dingen helpt fantastisch. De traditionele wijzen en adverteren in de krant en dat soort dingen spreekt een bepaalde groep mensen aan, een bepaalde groep lezers. En wij willen juist nieuwe markten aanbouwen. En ook de mensen die het misschien oors net naar de stembus gaan, nou wel naar de stembus krijgen. Omdat we het heel wichtig vinden dat ik dat loert jet wordt. Nou de verkiezings achter de rug binnen, is het tijd voor de volgende stap. Je mag zien dat er meer partijen zijn die het goed dienen hebben. Dus wat we nou willen is een weloverwogen besluit nemen. En muziek je mijlkoor een stabiel collegedeel te zetten. Dat is waar we voor gaan. Nou ja, en dan moet je zien wat voor proces we en wat zijn de wichtige punten, waar kunnen we bij elkaar komen. Nou ja, en dat hele proces gaan we hopelijk sneller door dan dat de tweede keer dat die in had.